boogie. Trappenzak boogie. De trappenzak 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 boogie. Kom daar een stap, kom daar een stap. Mami die loopt op de trap. Sst. Doe, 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 doe. Doe, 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 doe. Doe vlug je oogjes niet toe. Kijk, nu zijn ze aan het slapen. Bobby lief is zelfs aan het gapen. Met zo'n blosje op de kaken zullen ze geen herrie maken. Ik laat die kleine lieve apen slapen, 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 slapen. Dag kindertjes, blijven jullie maar lekker slapen hoor. Dag. Haha, ze doen het weg, maffen. Nu is ze weg, nu is ze weg. Nu is mamaatje weer weg. Oei, de trappenzak boogie. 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 Wat zie ik daar, wat zie ik daar? Oh, wat een pracht rammelaar. Swing it out, boys. La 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 la. Toedeloe, para. Doep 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 para. Woe, la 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 la. Doedoe, doedoe, doedoe. Nu is het uit, nu is het uit. Wat is dat voor een geluid? Oh, papi is boos. Dan moeten we even stil zijn. Haha, die gekke papi. Hij gaat naar beneden. Zo jongens, daar gaan we weer. Papi is weg, papi is weg. Papi is weg. Oei, de trappenzak boogie. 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 Wil je soms een lekker koekje? Nee,